En de oor rap erachteraan. Ja, ik wil Zoes zeggen, maar ik weet nu dat ze Zoes moest zeggen. We gaan naar de volgende en dat is liedje nummer 12. En liedje nummer 12 kan goed veulen. En ze zitten er al klaar voor de heren van Goedzat. Heren, wist een veulen? Ja, gezellig is het in Veulen. Wel rustig, hè? Goed zat. Ja, Goedzat is overal een groot antwoord op. Hè. Dat is ook de naam van uw duo. Wie is dat ooit gekomen, de naam, Goedzat? We waren eigenlijk op zoek naar een naam en zo zaten we op een feestje. En uiteindelijk kwamen het van, ja, dat het zo goed zat. En zeiden we, ja, dat is er eigenlijk wel een, ja, kunnen we op twee manieren oppakken. Ja. Dat was goed zat. We hebben ons al verschillende keren in levende lijven gezien. Op dat grote podium in Maastricht, in de muziekgieterij. Alweer in de halve finale. Wat verwachten we er dit keer van? Ja, verwachten is moeilijk om te zeggen, maar we hopen natuurlijk de finale te kunnen halen. Maar ja, dat weten we nooit. Ja, maar we hebben ze natuurlijk een aantal keren geprobeerd. Dus ze worden ook steeds inventiever om iets aan die leed te schaven. Wat heb je er dit jaar speciaal aan geschaafd? Nou, wat hebben we speciaal aan geschaafd? Ik kan wel zeggen dit jaar, het is niet dat we iedere keer gericht zijn om een hit te scoren of een heel goed nummer te maken. Wat in ons opkomt, dat komt in ons op. En daar maken we een liedje van. En dit jaar is het wel een keer zo geweest dat het bij Jos qua textueel meteen klikte. Bij Stef muzikaal meteen klikte. En Jos Gijzer was onze arrangeur. En daar klikte het ook meteen goed met. Dus dat was eigenlijk meteen, ja, het klopt het nummer. Ja, Stef is natuurlijk Stef Klassen. Die kennen we natuurlijk altijd. Ik moet er nog eerlijk erbij zeggen van de beste singer-songwriter. Wie is het voor hem om carnavalsliedjes te schrijven überhaupt? Ja, dat is wel even heel anders, maar toch vind je dat wel op een of andere manier wel heel leuk. Ja, het is niet zijn genre, maar je vindt het wel echt leuk. Ik heb hem les een keer live gezien en hij vindt het wel heel leuk om met Lu een sfeer te boeren. Hè? Dus de Pasvastelovend natuurlijk ook een klein beetje bij. Hè? Ja, dat is zeker zo. Ja. Stef is ook wel zo als een optreden, jongens, het boordevol energie, muzikaal en zo ook. Dus hij straalt gewoon die energie uit, gewoon in wezen en ook muzikaal. Ja, sluit dat ook op Ug? Zit je er ook zo, hè? Ja, wij zien wel echt de feestgangers. Ja. We gaan Geer nu op het stappen en we zien eigenlijk allebei ook wel die Geer op het podium staan. Laten we het zo zeggen. We mogen Geer mensen amuseren. Ja, dat is een goede zaak. Daar gaat de vastelovend nog een klein beetje om. Hè. Nu hebben we een hele rare vastelovend. Hebben we een soort corona-vastelovend. Wat gewoon je het ergste missen? Eigenlijk wel alles. Ik denk, maar vooral het optreden en gewoon samen weggaan en ja, gewoon feest maken. En hier in de deur ook al. Er komt geen prins uit. De zittingen die zijn allemaal afgelast. Het kabelsplaatje in totaal. Normaal begint het nou al te leven. Als de kerstboom er weg is, dan begint iedereen te denken: wie wordt er nou prins? En dat leeft nou eigenlijk stukken minder. Dat is nou wel eigenlijk jammer. Ja, Gans Veulen kent zich wel helemaal focussen op Goedzat en op het LVK. Dat is dan wel, ze kennen zich daar wel helemaal op gewoon concentreren. Dan heb ik nog één vraag nog. En dat moet je een beetje met z'n tweeën doen. Wil je het liedje alsjeblieft zelf aankondigen? Dat doen we, ja. Na de corona dan hoop ik dat er actie in komt. En we zullen zeggen, hier is Goedzat met Garen op de klos.